Goed, goedenavond allemaal. Welkom op ondertussen deze zesde sessie van de IHS Summer School. Ik ben Timothy van Goetem en ik zal vanavond de moderator zijn voor deze sessie, zijn de nudging op de werkvloer van Steven Lutien. De sessie wordt opgenomen zoals gewoonlijk en Steven heeft gevraagd om de vragen vooral nu even in de chat te houden. En dat we die op het einde gaan stellen. Ik ga proberen een overzicht te houden, zoals we dat ook de vorige keer hebben gedaan, en dan de vragen te stellen aan Steven. Graag jullie ook even op mute houden, zodat we de recording straks ook gewoon op YouTube kunnen zetten, zonder dat er de achtergrondgeluiden zijn. Steven Lutien is preventieadviseur veiligheid en ergonomie. En is ook nog eens bedrijfspsychologie gestudeerd aan de UGent. En daarna nog een postgraduaat ergonomie aan de UA. Maar Steven is vooral bezig met gedrag en cultuur en met nudging, zonder dat het traditionele carrots and sticks model daarvoor aan te pas komt. Steven probeert out of the box te denken. En hij zal dan ook het Red Pill concept met veel plezier vanuit de Matrix verklaren. Goed, without further ado, Steven, the floor is yours. Dankjewel, goedenavond iedereen. Dus al heel blij om een hele grote groep gekende mensen hier als naam op het scherm zien te verschijnen. Dus als er moeilijke vragen zijn, dan weet ik tot wie dat ik mij kan wenden voor hulp te krijgen. Wat is een beetje de bedoeling voor vanavond? Is dieper ingaan rond het nudging verhaal. En een beetje ook wat Timothy zei, de bedoeling ook van de keuze voor Red Pill en ook een beetje een link met de scotosis. Ik vind dat een superterm die de Karsten Busch gelanceerd heeft. Is om binnen veiligheid ook wat te kijken naar domeinen buiten het veiligheidsgebied. Dus dat kan enerzijds nudging zijn, maar dat kan gaan van games tot, ik zeg nu iets, zaken met virtuele realiteit. En een aantal mensen die gaan nu zeggen van het heeft lang geduurd, linken gaan zoeken met special forces. Dus eigenlijk gaan kijken, ook eens buiten het speelveld van de veiligheid. En ik denk dat we daar binnen het veiligheidsgebeuren ook nog heel veel zaken kunnen leren. Wat ik zeker verder nog wil benadrukken, ik noem mezelf geen expert in geen enkel van de domeinen waarin ik actief ben. Ik weet, en we hebben met Timothy vandaag er nog over gesproken, sommigen zeggen vrij snel van zichzelf dat ze expert zijn. Ik zelf niet. Ik ben gewoon nieuwsgierig van nieuwe dingen en dan proberen zoeken of dat we dat in de veiligheid kunnen uitproberen. En nudging was er daar, of is er daar één van. En het is ook wel de bedoeling of de hoop dat mensen met gelijkaardige ervaringen die nadien kunnen uitwisselen en dat we er samen dan met z'n allen kunnen uitleren. Nu ga ik hier moeten zien. Zo een beetje de inhoud van de sessie. Ja, kort, wat is nudging? Dan een enkele leuke en saaie voorbeelden. En dan eigenlijk de belangrijkste zaak, waar ook dank voor Christophe Noppe, die ook aanwezig is, is ja de nudges die uitgeprobeerd zijn, toch even kijken van ja, werkt dat nu of werkt dat niet? En dan een aantal conclusies en dan op het einde ook nog een aantal vragen die mensen kunnen hebben. Dus het eerste stuk is eigenlijk nudging. Hier wil ik een aantal mensen voor kennen. Iedereen kent nudging, of het typische voorbeeld van nudging dat gegeven wordt, is de vlieg in de urinoir. Gelukkig zijn er ook wel al nieuwe technologieën, dus de vlieg wordt al vervangen door de dame. Ten tijde van MeToo is het misschien niet aangewezen om dat nu nog te kleven, maar ter info voor mensen die het nog niet gezien hebben. De dame heeft nu een kleedje aan en als je doet waarvoor de sticker gekleefd is, verschijnt de dame in bikini. Dus dat is één vorm van nudging en daar is eigenlijk het een beetje mee begonnen. Dat iedereen zegt van die vlieg in de urinoir heeft wel effect. Ter info uit literatuur heb ik ergens gevonden dat dat toch 80%, wat fenomenaal is, gewoon zo een vlieg in een urinoir, dat tot 80% minder kuiswerk met zich meebrengt voor de dames, voor de toiletdame. Dus zoiets heel eenvoudig kan toch wel het gedrag wel een beetje sturen. Een
tweede vorm van nudging die vaak gebruikt wordt, is zo die pianotrap in Stockholm. En blijkbaar, en na het, je ziet die piano, die, dat maakt lawaai. En eigenlijk heeft deze afbeelding mij getriggerd om nudging iets dieper te gaan nagaan. Want wat zeiden de onderzoekers? Mensen gingen meer de trap nemen dan de roltrap vanaf het moment dat die lawaai maakt. En wat mij erin triggert is, ik zou in principe altijd de trap nemen, maar vanaf het moment dat die lawaai zou maken, ga ik zeker die roltrap nemen. Dus ik had zoiets van nudging. Dus waarschijnlijk ben ik dan degene bij wie dat dan niet gaat werken, want ik zou net de trap niet meer nemen. En dan wou er wel wat verder op ingaan. Dus ik geef jullie ook al mee. Ik ben geen academicus, verre van, maar over deze nudge is ook heel veel discussie in de academische wereld waar zij zeggen dat dat eigenlijk niets met nudging te maken heeft. Een vraag die ze zich stellen, ja, dat heeft meer met plezier te maken. Andere professoren zeggen, ja, er is ook geen economische stimulus. Ja, dus eigenlijk, dat is een voorbeeld dat niet als nudging mag gehanteerd worden. Ik geef het gewoon maar even mee. Wat nudging betreft, ja, de trigger is gekomen in 2017. Hè, dus daar kan je blijkbaar een Nobelprijs economie voor mee winnen. Ik heb dan even op de website van de Nobelprijs gekeken waarvoor ze specifiek die keuze gemaakt hebben. Hij heeft toch wel gezegd van ja, het gedragsmatige van de economie erop inspelen. En als je nog even verder gaat kijken, omdat er ook wat sommige zaken een stuk wordt naar verwezen, is Kahneman met zijn alfa-brein 1 of alfa- en beta-brein, die er ook een Nobelprijs voor gewonnen heeft. Dus dat is misschien een beetje een trigger voor de psychologen die nu deelnemen. We kunnen zelfs een Nobelprijs economie winnen als we mee iets afkomen. En dit is dan uiteindelijk het boek dat geschreven is. Het advies dat ik geef, het is een leuk boek. Maar zelf vond ik het nu niet echt wauw. Dus als mensen zeggen van ja, na deze sessie van vanavond zou ik graag een boek lezen. Er komen straks nog een aantal afbeeldingen die volgens mijn inziens leuker zijn. En meer stof tot nadenken kunnen geven. Als we nu een beetje alles wat gaan bekijken van oké, wat is nu nudging? En het is ook wat ik daarnet zei, hè, van er is iets nieuw en dan ga je meer en meer literatuur vinden die dan toch wel met andere definities afkomt. Maar in C komt het gewoon neer. Een klein duwtje geven waar dat mensen hun gedrag gaan wijzigen en eigenlijk gaan wijzigen in een gewenste richting. De tweede definitie dat ik wat meegegeven heb, is omdat er vaak ook gesproken wordt over die keuzecontext en keuzearchitectuur. En straks ga je een boek zien. Het feit van die keuzearchitectuur kreeg ik terug een flashback meer dan 20 jaar geleden, toen ik nog studeerde psychologie en nadien ook nog de ergonomie. Dat die met Norman afkwamen, met Donald Norman. Dus dan dacht ik van, oeh, dat dateert van de jaren 80. En blijkbaar is dat toch ook wel een bron van inspiratie geweest om dan te komen tot nudging. Belangrijke vraag. Dus hij zegt, je wil mensen sturen. En dan liefst nog heel onbewust, want dat is, voor sommigen is dat een cruciaal iets, dat het onbewust moet gebeuren. Van hoe ga je dat nu doen? En net zoals de definitie, ga je ook de methodieken om nudging toe te passen? Ja, is ook een hele waslijst. Gaande van East, je hebt dan nudges, je hebt Mindspace, je hebt er ellenlange methodieken. En ze proberen er dan een acroniem van te maken. Mindspace heb ik niet mee opgenomen, om de heel eenvoudige reden, dan gaat je slide veel te vol staan. En elk methodiek, er is geen wondermethodiek. Dus als mensen verwachten van, ja, ik ga hier nu een checklistje hebben en daarmee kan ik het toepassen en ga ik de wereld veranderen, ja, dan ga ik u van een kale reis moeten naar huis sturen, want het gaat niet lukken. Er zijn wel ideeën, maar je gaat zelf toch nog wel wat moeten kritisch kijken en zelf experimenteren. Een van de zaken die het makkelijkst is het East
model. Dat staat eigenlijk voor één, het moet makkelijk zijn als je gedrag wil wijzigen. Het moet aantrekkelijk zijn. Probeer ook een beetje de sociale invloed of de sociale druk of de spiegelneuronen te laten spelen. En er moet ook wel een tijdgerelateerd aspect zijn. Het heeft weinig invloed om het iets te doen of een nudge toe te passen voor een gewenst gedrag dat je zich nu een week later gaat willen zien. De aanvankelijke persoon, dus Taylor, die dan de Nobelprijs wint, die zat mee in de werkgroep, in de BIT-team. Die lag daarmee aan de grondslag. Een paar jaren later heeft hij dan gezegd, ja, we gaan een eigen methodiek oprichten, we gaan dat dan nudges noemen. Dus ja, het is een evolutie. Als jullie een nudge willen toepassen, denk ik dat we gewoon straks in het praktijkdeelte daar zaken gaan kunnen uithalen. En gewoon een heel pragmatische kijk hebben. Maar zeker, en dat is, misschien mag ik het nu nog niet zeggen, verwacht niet zoals sommige studenten die in hun niveau 1 of hun HVK halen. Ik heb er bij een aantal in de jury gezeten. Als die beweren dat ze met nudging alles gaan oplossen, ja, dan gaat het niet lukken. Als er mensen na vanavond nog wat interessante literatuur willen hebben, neem zeker een van deze boeken die ik nu ga tonen in het achterhoofd. En dat is ook wat een trigger, hè. Hoe meer dat je in een domein je verdiept, hoe meer literatuur en info je gaat vinden en hoe meer dat die info zich gaat tegenspreken. Dus een van de zaken, zeker bij de Nederlandse collega's, Victor Lamme, die op een gegeven moment beweert van de vrije wil bestaat niet. Dus kort gezegd, al het bewuste gedrag start onbewust. In de tijd dat ik de niveau 1 volgde, werd en een aanhanger, Erik de Blonde, heeft daar ook in die trend opleiding gegeven. Ik heb daar dan mijn eindwerk over gemaakt en de conclusie was dat zijn model toch niet echt klopte, los daarvan. Maar er staan wel misschien boeiende zaken in. En als we dan naar die scotosis gaan kijken, die we misschien in veiligheid ooit eens moeten proberen. Lamme, een professor die met heel veel onderzoek en wetenschappelijke literatuur zaken wil aantonen. En dezelfde uitgeverij, een andere professor, die dan zegt, ja, de vrije wil is geen illusie en bestaat wel degelijk. Dus dan zie je al de discussie binnen het academisch gebeuren van het is zwart of het is wit. Dus soms heb je wel een déjà vu gevoel met onze experts in het COVID-gebeuren. Dat heb je in deze materie ook wel een beetje. Dan kunnen we nog verder gaan. Deze persoon die ook een aantal voorbeelden geeft. Dus als je dat dan leest, denk je van, oh, dat is heel boeiend. En dan iets later komt er een andere wetenschapper af die alle voorbeelden en al de onderzoeken dan toch weer van tafel veegt om te zeggen, het werkt niet. En in heel veel van deze vier boeken, de zaken die erin voorkomen, ga je ook wel fragmenten terugzien in het boek van Taylor rond nudging. Dus dan, de voorbije jaren, mijn aanvoelen dat ik zo had, als je al die zaken begint te lezen, ik had de indruk dat ik terug in Gent aan de universiteit mijn opleiding psychologie aan het volgen was. Want heel veel zaken komen terug, maar soms onder een andere terminologie of een ander vakjargon. En voor mij zit nog een trigger, en dat is Norman. Het boek, aanvankelijk was dat Psychology. Nadien heeft hem de titel gewijzigd in Design in plaats van Psychology. En in het boek van Taylor, die dan toch zijn nudging-verhaal toelicht, verwijst hij heel vaak naar het ontwerp van zaak. Dus als je sommige mensen en sommige wetenschappers gaat bekijken, ja, de verpakking, hoe dat alles gedaan is, ja, dat wordt ook al als nudging gezien. Hoe ga je je kookplaat goed inrichten, dat je weet welke knop, oké, nu met die inductiekookplaat is dat probleem opgelost. Maar welke knop stemt overeen met welke kookplaat of een deur duwen, trekken? Zijn er wat de zaken die ja, rekening houden met de psychologie waar mensen keuzes maken dan vaak nog de foute keuzes? Dus als er mensen... Echt, dit boek is echt een aanrader om eens kritisch te laten kijken naar bepaalde zaken. Een aantal van die zaken... die in die boeken naar voren komen, heb ik hier even opgesomd. Ik ga er ook geen uitspraak over doen, om de heel eenvoudige reden. Ja, ik kan het ook niet aantonen.
Maar er zijn misschien wel mogelijkheden om een aantal zaken op termijn in het veiligheidsgebeuren of in het HR-gebeuren, in alle domeinen, die toch eens uit te proberen. Dus een feit is enerzijds ja, het automatisch, hè, dat mensen niet altijd heel rationeel denken, vaak terugvallen op een automatisme. Ik denk dat iedereen daar het wel over eens is. Een andere zaak die vaak terugkomt, en een aantal mensen die nu mee in de call zitten, gaan dat bevestigen. Dus dat is die subliminale beïnvloeding. Ze hebben blijkbaar ooit in 1957 tijdens een cinema, een bioscoop, een aantal boodschappen geprojecteerd op het scherm, zonder dat mensen het eigenlijk konden zien. Dus dat is een fractie van een seconde. Dus eigenlijk te snel om het heel bewust te kunnen zien, om meer cola te drinken, popcorn te eten. Ze hebben toen ergens een stijging gezien. Nadien hebben ze dat onderzoek teruggedaan, hebben ze geen verschillen gevonden. Dus dat is opnieuw de discussie. Bestaat het niet? En in 2000 was dat nog wel een bron van discussie, blijkbaar met de presidentsverkiezingen, dat George Bush in zijn spots op de tv-schermen toch het woord rat had geprojecteerd. Niet zichtbaar, maar verwijzend naar de democraten. Dus niet tegenstaande dat het al heel oud is, ja, is er toch nog altijd in de literatuur, sommigen zeggen het bestaat wel, bestaat niet. Dus mijn ding is, kunnen we zoiets iets niet uitproberen in veiligheid? Al is het maar op een scherm iets projecteren, het woord veiligheid, zonder dat mensen het echt zien. En nadien gaan uitzoeken of onderzoeken dat dat effectief nu veiliger gedrag vertoont of niet. Dus Timothy, voor uw eindwerk, dat is een mogelijke denkpiste. Anderzijds, een opmerking dat je hebt, Jan, ja, bewust denken start onbewust. Er is dan ook heel veel kritiek opgekomen, dus ja, laat wetenschappers maar discussiëren. Een van de twee leuke zaken dat ik er wou in opnemen, is dat sommige onderzoekers beweren dat de voornaam, de eerste letter van uw voornaam, een invloed kan hebben op de job die je later gaat doen. Ik heb dat nu voor mezelf even toegepast. Als ik het in het Engels doe, ja, Steven, safety, security, oké, is het mogelijk. Als ik het in het Nederlands zou doen, ja, werkt het al totaal niet. Dus misschien is dat al een vorm van ja, onbewust gedrag gaan sturen. Dus als je ooit kinderen hebt, of je zoekt een naam voor de kinderen, misschien kan je dan een voornaam zoeken en dan hopen dat ze nadien een job doen die ze graag gaan doen of die veel geld opbrengt. En dan kan je ook nog, is een tweede zaak die ze gezien hebben, is dat er een link is dat mensen die trouwen, vaak trouwen met een partner met dezelfde voornaam. Maar daar opnieuw, al die onderzoeken en die publicaties, zijn er evenveel wetenschappers die al die zaken van tafel vegen en zeggen dat dat totaal niet statistisch bewezen is. Dus daar opnieuw is het een feit of een fabel, ik laat het even in het midden. Een zaak, en als we dan naar priming gaan kijken, wat je dan toch ook weer regelmatig ziet terugkomen in heel het verhaal van je nudging, dus ook wat weer puur die psychologie is. Dat zijn zaken waar ik geen info had van gevonden dat die niet zouden werken, dus dat zou dan toch wel een feit zijn. Dus misschien is het een tip, als je binnenkort je evaluatie of je functioneringsgesprek moet hebben, geef je een baas iets warm te drinken en zet je op een heel comfortabele stoel. Enerzijds zou je dan gunstiger omschrijven en misschien ook toegefelijker zijn als je bepaalde zaken wil vragen. En in het kader van het COVID-gebeuren, dus voor restauranthouders, zou dat ook wel een mogelijke oplossing kunnen zijn. Als je mensen bij de bevestiging van je reserveert je tafel, als restauranthouder expliciet vraagt, ga je bij annulatie een boodschap of iets doorgeven of contact opnemen, en als ze dan ja zeggen, blijkt de kans om het niet komen opdagen lager te liggen en dat mensen dan toch inderdaad wel gaan verwittigen. Dus daarop niet. Misschien zijn er mogelijkheden. Geen idee om het priming gebeuren toe te passen in veiligheid. Nu ga ik een paar heel leuke voorbeelden geven. Het eerste
is gewoon een kalender die we zelf gebruiken. Dus als, ik heb een paar dagen geleden de kalender beneden. Ik ben nog van de oude stempel. Kalender op papier, een foto genomen. En vorige week bij het arbeidsongeval hadden we daar nadien nog wel een gesprek over hoe dat je mensen zou kunnen aanzetten of kinderen om niet te snoepen. Dit is voor mij het goede voornemen, de trigger die ik me eind december heb voorgenomen voor elke dag te sporten. En zodra ik gesport heb, wordt er een kruisje gezet. En om heel eerlijk te zijn, moet ik zeggen dat dat bij mij wel helpt. Dus zelfs in die maat, als je een dag niet gesport hebt, ga je de dag nadien of een paar dagen later wel twee keer gaan sporten om toch te kunnen zorgen dat al die kruisjes gezet zijn. Dus dat kan voor sommige personen een stimulans zijn. Waar heb ik deze of dit idee gehaald? Ook een bron van inspiratie kan Goggins zijn. Is een gewezen Navy SEAL. Die ultramarathons loopt, het wereldrecord optrekken. Dus al die rare dingen gedaan heeft. En die woog op een gegeven moment 300, dus 150 kilo voordat hij bij de SEALs gegaan is. En de trigger was eigenlijk met een post-it op de spiegel te hangen om hem wakker te schudden en elke dag te confronteren van ik moet er iets aan doen. Thuis zagen ze dat niet zitten, dat ik op de spiegel overal post-its ging hangen. Dus heb ik het zomaar op die kalender gedaan. En om eerlijk te zijn, het goede voornemen blijkt te werken. Dus het kan misschien een bron van inspiratie zijn voor mensen met goede voornemens. Ander goed voorbeeld, als je wil afvallen, gewoon kleinere borden gebruiken, dan ga je automatisch minder eten. Je gaat misschien wel een tweede maal eten gaan halen, maar die portie blijkt toch nog altijd kleiner te zijn dan dat je heel grote borden gaat nemen. Heel makkelijk en vergt niet zoveel inspanning, dus meer kans om je goede voornemens te behouden. En je hebt dat ook in gezondheidspromotie. En dan ga je in die technieken die ze gezien hebben, meer het sociale hanteren, is in plaats van het negatief, benadrukken hoeveel mensen die het al gedaan hebben. En dan heb je ook iets meer kans dat mensen gaan volgen. Schoonmaak, dus hey, veiligheid vaak, housekeeping. Misschien moeten we overal van die geurstokjes van citroen plaatsen. Blijkbaar zou dat mensen triggeren om meer te gaan poetsen, citroengeur. Dus ik weet het niet, maar het zijn opnieuw mogelijkheden die in veiligheid kunnen toegepast worden, of ook in de privésituatie. En dan heb je hier ja, het gevleugeld zebrapad. Wat ze nu aan het experimenteren zijn in België voor trager te gaan rijden. Dat is eigenlijk een aanvulling op het 3D-zebrapad. Waar dat we zelfs met Christophe nog aan gedacht hebben om dat te gaan gebruiken in een van de testcases, maar dat was iets te duur. En ondertussen is ook wel gebleken dat de plaatsen, dus mensen gaan hun gedrag met een 3D-zebrapad aanpassen, maar eenmaal ze doorhebben dat dat eigenlijk geen vluchtheuvel is, een paar weken later gaan mensen die er vaak voorbij rijden eigenlijk terug het foutieve gedrag vertonen. Dus een nudge die heel kortstondig werkt. En daarom dat ze nu de iets goedkopere versie aan het uitproberen zijn. En dit is ook een leuk als we dan toch rond COVID willen werken. Als je ooit nudging toepast, daarvoor dat die een boek van Norman wel handig is, ja, gebruik dan wel op de goede manier. Ik denk dat aan de hand van deze nudge heel veel mensen zich op de foute stoel gaan neerzetten. Dus ook wel wat logisch met de zaken die verwacht zijn en die standaard zijn. Het moet ook gemakkelijk blijven. En het mag niet tegenstrijdig zijn met hoe dat mensen geprogrammeerd zijn. Nu, een aantal saaie voorbeelden. Dus heel bewust al die termen gekozen. Het ene wat ik daar kan zeggen, zijn ideeën die we nu toegepast hebben. Maar ik kan nog niet zeggen, werkt het of werkt het niet? Dus daar zijn we nu nog op zoek naar een student die dan ook wel even gedragsmatig wil observeren. Zien we nu een wijziging niet of een bevraging doen, werkt het of niet? Hier is gewoon iets heel eenvoudig. De groene zijde is waar mensen mogen staan. De rode zijde is waar mensen niet mogen komen of liever niet. Gewoon als een stimulans, schrikt dat af of schrikt het niet af? Tweede zaak is, ja, als we dan toch het positieve moeten hanteren, het mondmaskerdracht, gewoon de boodschap toevoegen, bedankt om je collega's te beschermen, gaan dan meer mensen aanzetten om het te dragen of
heeft het geen impact? Derde, dit is, en dat sluiten we even terug mee aan bij de sessie van vorige week. Een idee was van, hey, als er een arbeidsongeval gebeurt, een recordable, om een dergelijk bord op de plaats van het ongeval te plaatsen, met een korte boodschap van wat is er gebeurd. Het gedacht daarachter is van, als mensen het zien, gaat dat misschien triggeren van op te letten. Misschien, we weten het niet. Of als je op een bepaalde locatie komt en je ziet heel veel van die borden staan, dat de trigger van, hier loopt toch wel een of ander fout. Een mogelijk nadeel van het bord is mij natuurlijk dan ook wel gemeld. Van ja, als je soms bij klanten komt en die zijn niet geïnformeerd over een recordable, omdat ze anders gesanctioneerd worden, ja, dan kan je ook geen bord gaan plaatsen als de klant het niet mocht weten. Dus, maar daar opnieuw, we kunnen het eens proberen, nadien een bevraging doen. En dat is een beetje de bedoeling. Ik heb al vernomen, net voor de sessie, dat er een collega was die er ook een eindwerk rond geschreven heeft, er ook wat mee geëxperimenteerd. Dus zo kunnen we dat samen misschien wel naar oplossingen zoeken of zaken die al eens geprobeerd zijn en die gelukt zijn of niet gelukt zijn, dat we het niet opnieuw moeten gaan proberen. Nu, in deze tijden, het bovenste is de tekst. In plaats van zeggen, drink voldoende water. Gewoon die twee zinnen. Die nudge is vandaag bij een klant uitgestuurd naar alle medewerkers. Een andere nudge, die ook een van de aanwezigen, de Sven, hier had geponeerd eerder deze week, is van de urinekleur uit te tonen. Misschien dat ophangen in de toiletten voor mensen te triggeren van rood en groen, meer drink of niet drink. Het zijn maar ideeën. En misschien kan het wel resulteren in een verschuiving naar gewenst gedrag. En dan komen we er nu. Een aantal van de onderzoeken zijn wel uitgeprobeerd. En dat was de link met nudging en arbeidsveiligheid. En daarvoor wil ik dan toch wel de Christophe Noppe bedanken, die ook deelneemt. Ik weet nog goed, een paar jaar geleden, dat hij zei, Steven, ja, kun je even mee helpen in het kader van mijn HVK of niveau 1? Ik zou een eindwerk rond risicoanalyse willen maken. Ik heb Christophe dan gezegd, ja, zoek dan maar iemand anders. Dus laat ons eens iets nieuws doen. Christophe heeft er gezegd van, oké, we gaan ervoor. Positief nieuws, Christophe is geslaagd, dus heeft zijn diploma gehaald. Maar wat mij dan wel verrast heeft, is dat een van die juryleden extern het scotosisverhaal heel hard van toepassing was. Om de heel eenvoudige reden, ik heb Christophe nog even gebeld een paar dagen geleden om te polsen dat het toch wel zo was verlopen, is dat het externe jurylid Christophe een onvoldoende heeft gegeven. Ik ga niet in detail gaan, maar sommige mensen zitten, hij is eerder oud en heeft een baard. Sommigen gaan misschien nu weten over wie het gaat. Zijn feedback was, één, al dat gedoe, geen relevantie voor veiligheid. En het enige wat in veiligheid belangrijk is, zijn risicoanalyses. Gelukkig zijn de andere juryleden, zagen die toch wel het nut van dergelijke eindwerk erin, waardoor dat Christophe wel nog geslaagd is. Dus, maar ik geef het u gewoon maar mee. De stappen die ondernomen zijn, van oké, hoe gaan we nu die nudge, hoe gaan we die nu zoeken? Is dat we met Christophe even samengezeten hebben van oké, hier op het hoofdkantoor, wat zijn de gedragingen die niet echt veiligheidsgedragingen zijn en die we anders zouden zien? Wat is het gewenste gedrag? Kunnen we ergens achterhalen van waarom die mensen dat probleemgedrag of niet gewenst gedrag vertonen? Laat ons dan de nudge ontwerpen en dan gaan we dat gewoon testen en evalueren. Dus uiteindelijk zijn er 4 testcases geweest. Is 1 de trapleuning vasthouden, het gebruik van het zebrapad van een zebrapad om over te steken en ook door de poort, niet door de poort te gaan, maar door de deur te gaan. Wandelwegen voorzien en ook de snelheid van de mensen die op het terrein reden naar beneden kunnen halen. We zijn ook geen statistici. Met Christophe is eigenlijk de stappen gezet van kijk, we gaan gewoon observeren. Het voordeel van Christophe is,
Niet iedereen associeerde Christophe met iemand van veiligheid, want anders gaan mensen hun gedrag misschien aanpassen omdat ze zeggen, oh, er zit een van de veiligheid. Maar gewoon elke maal is de Christophe er gaan zitten. De eerste 20 personen die we zien, gaan we kijken. Gewenst gedrag of ongewenst. Voordat de nudge aangebracht was, de dag van. En dan nog eens een maand later. Omdat je vaak ziet, hè, mensen geven dan aan of onderzoekers tonen aan, oh, het gedrag is gewijzigd. Dat de trigger is, ja, dat kan misschien eenmaal leuk zijn, maar gaat dan na een maand later ook nog het geval zijn. Initieel had ik het idee geopperd om een vierde observatie te doen, 3 maanden na de nudge. Maar daar heeft de Christophe voor bedankt, want dat zou willen zeggen dat hem dan zijn eindwerk in tweede zit moest indienen. Dus dat zag hem niet zitten. Dus de resultaten zijn 3 observaties tot een maand na datum. Nu, het eerste is vasthouden van de trapleuning. Er hingen overal al die blauwe stickers die iedereen wel kent. Trapleuning vasthouden verplicht. En in 2 gebouwen is de Christophe dat gaan we observeren. En wat je ziet is, de meest blauwe is mensen die de trapleuning niet vasthouden. En vanaf hier en hier, na het aanbrengen van de nudge, zie je toch dat veel meer mensen de trapleuning spontaan gingen vasthouden door het zien van die lijksticker in beide gebouwen. Een bedenking of een mogelijk onderzoek kan misschien ook zijn het feit dat die stickers en dat lijk er kleefden. Ja, dat hoorden we wel in de wandelgangen dat dat niet ongemerkt voorbij is gegaan en dat er heel veel werd over gesproken. Dus misschien kan dat ook wel een bijdrage gegeven hebben aan het gewenste gedrag. Maar het is gewoon een trigger. Enkel dat lijkkleven in plaats van. Tot een maand na zagen we duidelijk een meer richting gewenst gedrag. En daarom dat we ook een smiley hebben kunnen zetten. Het tweede puntje is gewoon van, ja, mensen, vroeger was er geen zebrapad. En mensen staken, langs alle kanten staken ze over. Zeker niet altijd de kortste weg, vaak heel diagonaal. Maar er was ook nog verkeer. En dan was gewoon de trigger. Ja, 1. Laat ons nu een zebrapad aanbrengen tot aan de deur. Dus dat mensen de deur gaan gebruiken en niet door de poort dan naar binnen gaan. Want aan de poort af en toe staan er wel voertuigen. Om het iets veiliger te maken. En daar zien we, of aanvankelijk, weten we dat we met Christophe dan even samen zaten. Van, oh, Steven, we zien toch een verbetering de dag van dat zebrapad. Maar een maand later gebruikte iedereen al terug gewoon de poort. En het zebrapad op zich was wel nog een succes, maar de poort en de deur, ja, dat was niet echt een succes. Nadien zijn we er wel te weten gekomen dat de deur niet doorschijnend was, dat ze soms dan de deur gebruiken, aan de andere kant stond er iemand, dat ze de deur tegen hen kregen. Dus we hebben er nog wat verder in geëxperimenteerd met het aanbrengen van gele lijnen om aan te geven hoe dat de deur open gaat. Maar uiteindelijk, de oplossing was gewoon een glas of een raam in de deur te zetten, dat je kon zien, staat er iemand aan de andere kant of niet. Dus, maar daar zie je, de nudge, ja, stuk heeft het gelukt voor het toch wel de kortste weg om over te steken, maar het is niet volledig gelukt. Een derde nudge die we hebben gehad is, ja, wandelweeg. Normaal gezien zou je verwachten, als je voertuigen of je ziet er vorkheftrucks rondrijden, loop aan de zijkant. Maar blijkbaar was dat niet het geval bij een aantal van onze medewerkers of bezoekers. En dat zie je hier, hè, die liepen gewoon de kortste weg tussen de voertuigen door, in het midden van de weg. Dus dat we dan gewoon gezegd hebben, laat ons wandelwegen doen en zien, gaan mensen dat nu respecteren of niet en dan toch de meest veilige weg hanteren. Dus die wandelwegen op zich hebben dan wel tot een positief resultaat geleid. En dat wat meer de trigger was, op de site mocht je maximum 20 per uur. En bleek, dat zie je heel duidelijk, 20 kilometer per uur, dat zou de lijn hier zijn, dat merendeel van de mensen eigenlijk die snelheid niet respecteerden. We hadden nog even overwogen om zo'n bord te zetten dat feedback gaf van u rijdt te snel, maar als we de kostprijs zagen, hebben we gezegd, gaan we misschien dan toch maar niet doen. En dan gewoon het idee, ik heb dat ooit in Nederland bij 1 bedrijf gezien, was, kijk, we veranderen de 20 per uur naar 19.
Misschien dat dat psychologisch iets gaat teweeg brengen, dat mensen zeggen, oei, 20 goede Belgen zijn, dan kunnen we misschien 2, 3, 4, 25 rijden. Misschien gaat die 19 zorgen van dat we toch iets trager gaan rijden. Maar dat heeft totaal niet gewerkt. Achteraf hebben we nog het idee gehad, misschien hadden we dat bord in een fluo-gele kader moeten zetten of met iets anders. Maar dan zie je van, ja, het resultaat is niet wat we verhoopt hadden. Dus als we gaan kijken van die 4 nutjes die uitgeprobeerd zijn, ja, komen we toch wel wat tot de conclusie. Bij een aantal werkt het, een aantal heeft het totaal niet gewerkt. En ik denk dat dat een conclusie is die in de lean gebeuren en dergelijke, en de supply chain vaak gebruikt wordt, is dat Shingo-model. Is iets dat vaak gedacht wordt, en dat zag je ook met eindwerken, hè, van nudging, de hype, we gaan dat nu met z'n allen toepassen en alle problemen zijn opgelost. Ja, blijkt toch iets mee, dat je meer gaat nodig hebben. Dus als je resultaten wil hebben, het is ook niet door een veiligheidsprogramma of een safety training te geven dat alles opgelost is. Je gaat moeten werken op verschillende domeinen. Nudging gaat u zeker kunnen helpen. Maar het is niet de oplossing, het is een mogelijke oplossing. En een onderzoeksvraag die ik soms denk, is door zo wat leuke triggers te initiëren, gaan we misschien ook wat meer af dat mensen ervoor openstaan en veiligheid ook gaan zien van, ja, dat hoeft niet altijd saai te zijn. Er kunnen ook met leuke dingen stappen gezet worden. Of het zijn niet altijd de mensen die er met het vingertje komen staan en zeggen als het slecht gaat van dat we het niet goed gedaan hebben. Dus het is een en-en verhaal. En ja, om af te sluiten, denk ik, ja, we hebben nu samen met Christophe en een aantal andere mensen een aantal nudges uitgeprobeerd. Dat waren de makkelijke, dus de zaken die we wat getoond hebben zijn die we nog wat moeten onderzoeken. Het toeval wil dat ik deze morgen van een student niveau 1 een berichtje gekregen heb dat hij zijn eindwerk rond nudging wou doen. Dus dat hij graag even met mij wil samenzitten voor een aantal zaken uit te proberen. Dus misschien gaan we de volgende sessie een aantal zaken meer in detail kunnen tonen of zeggen van het heeft gewerkt of het heeft niet gewerkt. Maar ja, het gaat altijd moeilijker en moeilijker worden, maar dat maakt het ook weer al leuker. Hè? En het belangrijkste is, en ik denk aan de collega die ook het onderzoek gedaan heeft, nudging. Ja, soms werkt het en soms gaat het niet werken. En dan heb ik het zeker nog niet over de ethische kwesties. Wat bedoel ik ermee? Meer dan 20 jaar geleden hebben we in de licenties, was dat toen nog, van consumentenpsychologie. Waren ze toch met wetenschappelijke studies bezig. Zelfs in casino's. Om bepaalde type geur te gaan gebruiken waaruit mensen meer zouden gaan gokken. Dus ja, dus er is wel een ethisch verhaal aan van je kan het ook wel wat misbruiken. Maar de belangrijkste conclusie is van probeer het eens, en zeker naar veiligheidsmens, ga ook eens buiten het domein kijken. Als er een hype is, ja, wees ook een beetje kritisch en probeer het eens uit. Doe wat onderzoek, probeer te kijken, werkt het? Alvorens te gaan zeggen, ja, dat is een hype, we gaan nu mee en dit gaat alles oplossen, want dat werkt duidelijk niet. En als laatste, het komt er ook op, er zijn een aantal boeken die toch wel eens de moeite zijn. En ik denk van, ja, daar ga je ook wel wat meer de psychologische kant gaan bekijken. En eventueel zaken vinden die nog niet onderzocht zijn en die wel interessant zijn om even na te kijken. Dus, voilà, dat was het eigenlijk een beetje. Dus ik hoop dat jullie toch wel wat zaken gehad hebben. En ik ben nu voornamelijk heel benieuwd naar de collega waar we er net wat mee gesproken hebben, omdat die ook al wat uitgeprobeerd had, hoe zijn bevindingen geweest zijn. Dus Timothy, ik ga het nu terug aan u geven. Ik ben op 2 minuten na in mijn tijd gebleven. Heerlijk, geweldig, dank u wel. Er zijn inderdaad een aantal vragen. Johan vraagt zich af, kun je met nudging langdurig gedrag veranderen? Of is het altijd tijdelijk? En Juriaan voelt daarop aan. Bestaat er überhaupt een manier om langdurig gedrag te veranderen?
Daar kan ik nu twee zaken op melden. Maar dat is mijn persoonlijke mening, hè. Dus ik geef nu even mijn persoonlijke mening. Ik betwijfel of het langdurig gaat zijn. Maar er zijn, en in een van die literatuur, in die boeken die er staan, die beweren nu net dat nudging enkel en alleen op lange termijn zou werken en niet op korte termijn. Dus daar zijn de wetenschappers het niet over eens. Maar persoonlijk heb ik, mijn persoonlijk aanvoelen is, en we hebben dat nu gezien, ik weet nu niet, ik ben geen statisticus, maar we hebben geen stijging gezien. Een maand later was het wel nog altijd hoog, maar we zagen toch al een, op de 20 geobserveerde bij alle nudges dat het iets minder was. Nog heel miniem. Dus ik ben wel eens benieuwd als we nu de observatie opnieuw zouden doen. Meer dan anderhalf jaar later, hoeveel dat het nu nog zouden doen. Dus om op beide heren, persoonlijk denk ik meer korte termijn, maar daar opnieuw, daar word ik tegengesproken door sommige wetenschappers die het tegendeel beweren. Johan, Juriana, als dat de vraag niet volledig beantwoord, vul even aan in de chat. Ook voor de anderen die nog vragen hebben, blijf het zeker in de chat duwen. Christel Franken had eigenlijk een best wel interessante vraag die een stuk ook in jouw antwoord al zit, denk ik. Christel vraagt zich af van als het dan tijdelijk is, wat kun je dan doen om de gedragsverandering terug op gang te brengen? En werkt hetzelfde dan weer wel of juist helemaal niet? Denk dat voorbeeld met een trap en het lijkt dat er ligt, toch wel een heel mooi voorbeeld is. Als het dan niet meer helpt, na een tijd zouden we hetzelfde doen, terughelpen, bijvoorbeeld. Wat ik nu zie, ik geef gewoon maar mee, en dat is de VUB. En het staat ook in de literatuur. Die hebben een paar maanden geleden een publicatie gedaan bij Elsevier. En wat zij gedaan hebben op de VUB-campus voor het, de goede eetgewoonte en meer groente te eten in plaats van het snoepgoed, hebben zij vastgesteld, maar daar opnieuw, dat is heel zware testen dat je gaat moeten doen, dat zij het meeste effect hadden als je doorheen de weken de nudging gaat aanpassen. Dus bijvoorbeeld in het eten van groenten en fruit, was dat met een groen bord werken, iets in het rood zetten en 2, 3 weken later een andere nudge plaatsen. En de insteek dat ze daar gezien hebben, dat dat meer effect had op lange termijn, dat ze met, ik dacht, 1 tot 3 nudges werkte, maar vanaf dat ze dan een vierde gingen nemen, dat ze dan terugzagen dat er minder werd opgevolgd. Dus wat we nu wat gaan doen, de insteek, om bijkomend op de vraag te antwoorden, het voordeel is van die stickers, ja, die verslijten toch. Dus is nu de uitdaging, en daarom bij de makkelijkste dag, is vandaag, morgen wordt weer moeilijker, om iets te zoeken als die lijkstickers volledig verdwenen zijn, om er iets totaal nieuw te gaan kleven. Ik kan u nog een onderzoek tonen. Ik zat toen mijn niveau en mijn specialisatiemodule ergonomie te doen. En een van de juryleden vroeg, en mensen die mijn leeftijd hadden, vroeger op de expressweg, had je nog al die lichten als je van Antwerpen naar de zee wou rijden. En ik denk 20 jaar geleden hadden ze al de borden van 90 voorzien in een heel groot fluogeel bord. En daar hadden ze vastgesteld dat ze toch wel een daling van de snelheid zagen. Gewoon omdat het veel meer opviel dan het klassieke bord. En daar kreeg ik van de jury niet toen de vraag, ja, wat vind je van dergelijk onderzoek? Ik heb toen geantwoord, ja, dat onderzoek dat ik u ook kunnen voorspellen. Ik heb toen nog gezegd tegen de voorzitter, van ja, had er een dame gezet die schaars gekleed was, dan had ook iedereen gekeken. Dus het is gewoon het feit dat je iets fluoriserend hebt. Maar na een paar weken of maanden ga je er niet meer naar kijken, ga je met iets anders moeten afkomen. En dan zei de voorzitter, blijkbaar de professor die het onderzoek had gedaan, zat mee in mijn jury. Wat ik niet wist, dus die zei, ja, dank u wel om het zo subtiel te brengen. Maar ik denk, ik zou dan persoonlijk gaan naar een andere nudge. Of dan een ander type, dan heb je ook iets meer tijd. En nadien dan teruggaan naar de zaak die iets minder werkt. Oké. Okay. Johan vraagt zich af, begin met het noemen van positieve punten en als laatste verbeterpunten. Werkt ook gunstig, is dat iets dat klopt?
Ja, en wat ze vaak zien, en dat is zo wat het sociale. Daarom niet altijd de verbeterpunten, maar die boodschap, dat is wat Duchenne had gemeld voor de griepvaccins. Gewoon positief blijven van in het 60% heeft zijn griepvaccin al gehad. En 25% is minder ziek geworden. Blijkt meer effect te hebben van dan het één, het negatief te benaderen van zich. Er zijn er nog altijd 30% die hun griepvaccin niet genomen hebben. Dus dat blijkt effectief wel te werken. Maar zelf, dat blijkt uit de literatuur, maar zelf heb ik nog geen nudge uitgeprobeerd dat mij dan nadien bevestigd heeft. Dus beginnen met het positieve blijkt effectief beter te werken. En dan als je natuurlijk je aandachtspunten wil hebben, ja, dat gaat dan weer iets moeilijker zijn om het toe te passen in de nudging zelf. Maar misschien kan je het dan wel in een toelichting of in een verklaring of die aandachtspunten in een opleiding geven. Als je bepaalde zaken nog ziet die niet lopen als gewenst, die dan misschien mee opneemt in een opleiding of in een coachingsessie. Maar positiviteit is inderdaad, werkt beter dan het negatieve. Johan geeft trouwens ook nog een tip voor een student voor Nijntwerk. Douter Neuzen heeft iemand onderzoek gedaan naar nudging en kritische procedures en checklisten. Leek positief met een kleine steekproef om een echte uitspraak te doen. Misschien dat dat nog een interessant topic is voor een student van jou. Jurian, dankjewel. Roos, het feit dat het van Douw is of de Christophe, zou ik vragen, probeer er eens te achterhalen. Jullie kennen er voldoende mensen. En dan kunnen we er contact mee opnemen en verder uitproberen. Dank u wel voor de tip trouwens. Jurian zegt van, ik kijk met een Rijnlands / Anglo-Saxische bril. Ja? In het Anglo-Saxisch, je bedenkt iets en je zorgt dat mensen gaan doen wat je wil. Rijnlands, je bedenkt iets met de mensen die eraan werken en ze krijgen zelf de verantwoordelijkheid. Hij geeft daar het voorbeeld van de shared spaces. Ja. Hoe kijk jij ten opzichte daarvan vanuit nudging naar die betrokkenheid versus het opleggen? Ik beaam eigenlijk een beetje wat Julian zegt. Het nadeel, of de reden waarom dat we het niet gedaan hebben met de nudges, is omdat sommige wetenschappers beweren, zodra dat mensen op de hoogte zijn of dat je mensen gaat betrekken, kan je niet meer over nudging spreken. Daar opnieuw, ik ben geen wetenschapper en ik kan mij nu niet inbeelden omwille van het feit dat nu iedereen weet waarom dat die vlieg in de urinoir hangt, dat nu iedereen terug gaat doen wat hij niet moet doen. Maar met Christophe hebben we dat heel bewust niet gedaan, omdat het dan anderzijds de vraag kan zijn van, ja, is het door de nudge of is het gewoon omdat je er mensen mee betrokken hebt? Sommige onderzoekers zeggen nu toch ook wel al een andere insteek wat aansluit van betrek mensen erbij, laat mensen meezoeken naar oplossingen. En persoonlijk, als psycholoog zijnde, denk ik dat dat toch wel nog een hoger effect gaat hebben. Dus, maar bij insteek, toen dat we dat hier uitgeprobeerd hebben, was de visie heel duidelijk. Het moet onbewust. En zodra dat je mensen mee informeert, betrekt, kan je niet meer van een nudge spreken. Maar ze evolueren. Dus de volgende die we gaan uitproberen, gaan wel aansluiten van oké, we gaan dat samen met mensen doen. En die meelaten iets uitwikkelen, ontwikkelen en uitproberen. Nog een vraag. Het standaard ja aanvinken op de vraag of je donor wil worden, zoals in Nederland, werkt dat wel of niet? Wat bedoel je met standaard ja aanvinken? Er zijn bepaalde formulieren, donorformulieren, ja? Waarbij dat het waar de standaardoptie ja is, ja? En dat je eigenlijk expliciet nee moet gaan stellen om geen donor te zijn. Ik denk dat het ook een stuk voorkomt in een boek van Nudge. Ja, dat werkt effectief. Ik kan een heel stom voorbeeld geven. Dat kan je over de ethisch gebeuren praten of niet. Wat sommige commerciële zaken doen, als je een abonnement krijgt, is dat mensen zeggen, je krijgt voor 3 maanden, ik zeg nu gratis, een abonnement op een magazine. Mensen gaan erop inschrijven.
En dan gaan ze veel handelingen moeten doen om het op te zeggen. En daar zit ook het winstmodel in van die uitgevers natuurlijk, omdat heel veel mensen zeggen van, oh, ik zie er tegenop om die zaken te gaan doen, dus ik wil wel stoppen, maar ja, laat het maar. En onderzoek heeft dan toch ook uitgemaakt, en in Amerika, in die boek van Nudge, hebben ze sommige staten het gewijzigd, van als je standaard, en dat is de standaard default, wat je ook gaat zien in het nudging framework, is dat je gewoon standaard zegt, u bent donor en als je het niet wilt worden, dan moet je de nodige acties doen. En dan, zo hebben ze wel een stijging van het aantal donoren gehad. Dus effectief, die manier, en dat is ook een van de zaken, en dat komt heel vaak voor in het boek van Taylor. Dus als je daar echt met het aanvinken van keuzemogelijkheden, is het boek van Taylor zeker een aanrader. Want die heeft dat ook nog onderzocht voor verzekeringen, voor hypothecaire leningen, nog een aantal zaken. Dus gewoon standaard aanvinken. En dat is een beetje wat ze ook toepassen op uw computer. Ik ben er heel gelukkig in dat ze alle standaard al hebben voorgeprogrammeerd, dat ik zelf niet meer moet gaan zoeken op welke vinkjes dat ik moet gaan aanduiden. Of dat ik het moet zelf gaan uitzoeken. Dus werkt inderdaad. Alright, een laatste vraag van Sven. Dat is dan ook met de S van safety, dus ik denk dat uw stelling wel klopt. Hè. Sven vraagt zich af van waar zou je nudging situeren binnen de preventiehiërarchie? En zie je nudging evolueren naar een Pavlov-sturing of is dat een brug te ver? Ja, ik denk als we gaan kijken naar de preventiehiërarchie, ja, twee mogelijke zaken natuurlijk. En het is een moeilijke. De klassieke nudging, zoals we het, de voorbeelden dat we hier gezien hebben, zou ik in de preventiehiërarchie op de laagste treden zetten. Enerzijds, dat is het verschaffen van informatie. Als je daarentegen natuurlijk de nudging gaat zien, zoals Norman, die gaat kijken van hoe kunnen we zaken hier ontwerpen technisch, om minder fouten te laten maken, ja, dan zit je meer op het technische. Dus het is in functie van waar uw nudge zit, dat je op verschillende niveaus gaat zitten. Maar de zaken die hier getoond zijn, is heel eenvoudig. Dat is de fotoise of toezicht op het welzijn gaan niet blij zijn met het nudging gebeuren, omdat dat eigenlijk de laatste stap is. Christophe, misschien was dat dan de reden waarom dat die persoon u dan ook een onvoldoende heeft gegeven. Dus dat is één vraag. En was er nog een vraag? Pavlov? Ja, dus dat... zie je dat evolueren naar een Pavlov-sturing of is dat een brug te ver? Misschien niet. Hey, we gaan nu niet een belletje laten rinkelen. Maar dat is wel een van de zaken die ik mezelf afvraag. En je kan kritiek hebben op, hè. Ik weet dat sommige preventieadviseurs zeggen, ja, het feit van uw trapleuning vasthouden, hoeveel dikwijls valt er een van de trap, hebben we geen andere zaken. Dus enerzijds is dat wel terecht. Maar een vraag die ik me nog altijd stel, je hebt een nieuwe bezoeker of een nieuwe werknemer, die ziet dat lijk liggen, die ziet bij wijze van spreken die belijning. Gaat dat niet een soort Pavlov reflex creëren dat die persoon onmiddellijk, ja, dat is ook een wat priming, hè, gewoon ingekaderd wordt in het feit van, oh, veiligheid staat hier wel op een hoog niveau. Ik ga gewoon zelf het voorbeeld geven. Een paar jaren geleden, ik zat bij een klant textielbedrijf in West-Vlaanderen. En zodra dat ik ertoe kwam, alles met looplijnen, met spiegels, elke hoek. Dus gewoon die omgeving triggerde mij al van, wow, ik ga hier wel zeker de wegen volgen en de lijntjes volgen, want ik werd eigenlijk overtroffen van alle prikkels en signalen die ik gekregen heb. Misschien dat je dan, is het dan een Pavlov, die mond die hem bleef kwijlen natuurlijk. Misschien na een maand ben je het gewoon, maar dat kan het misschien ook wel zijn dat je na 1 of 2 maanden dat het al een automatisme is om veilige gedragingen te vertonen. Dus ja, het is een boeiende discussie. Dus Pavlov, misschien wel. Maar dan moet ik terug een student zoeken. Dus Jesse, zoek maar voor een student bij de KU Leuven. Dat al die prikkels gaan mensen dan Pavloviaans
veilig gedrag vertonen zonder dat het u nooit uitgelegd is door al die nudges die aanwezig zijn. Dus, maar ik vind het een goeie. Heeft de Sven zijn niveau 1 al of nog niet? Timothy? Ja, ik denk dat de Sven er zelf moet antwoorden. Nee, Steven, en ook geen ambitie. Ah, een jaar anders wou ik zeggen. Oké, doe het dan in Antwerpen, dan een promotor. Goed, moesten er nog vragen zijn, hoor ik het graag. Ik kan de recording stoppen. Er zijn momenteel geen verdere vragen. Zoals gewoonlijk krijgen jullie ergens deze week nog in jullie mailbox de recording en de presentatie terug te vinden. Ook de contactgegevens van Steven zullen daarin zitten. Dus mochten jullie verdere vragen of nog opmerkingen hebben, Steven zal dat met veel plezier te woord staan. Bedankt en hopelijk tot maandag de 13e voor het panelgesprek over Just Culture. Oh, super.